Vanuit Switch is dit het PNM Hoes. Samen in actie voor Kika en Wensambulance Limburg. Zara Larsson en Lush Live. Het is 9 minuten over 5 op deze zondag. Ik wou zaterdag zeggen, dat ben ik gewend. Zondag. Het is zondag vandaag. Ja. 21. Zit je in de glühwein? Nog niet eens. Nog niet eens. 21 december dus. We zijn druk bezig met het PNM-hoes. En een van die onderdelen in het PNM-hoes dit jaar is dat er continu gefietst wordt. Spinnen en nog eens een keer spinnen. En er is de afgelopen 2 uur keihard gefietst en getrapt en gedaan door de leden van de Lokaal Peel en Maas. En die zijn er nu in de studio. Ze zijn net klaar. Compleet afgepeigerd volgens mij. Klopt. Of valt het wel mee? Nee. Nou ja, jawel. Ik moet zeggen dat we ja. echt met z'n 5 keihard gefietst hebben. En dat we blij zijn dat het ook klaar is. Dat het klaar is. Ik zie trouwens 2 leden van Lokaal Pillen. Maar hebben ze camera en microfoon verrace? Of, Nee, dat is echt het ondersteuningsteam. Keihard nodig geweest. Dat dus is ook hebben heel belangrijk. Zeker, Ja, absoluut. Zeker. En die hebben echt een goede rol vervuld. Maar ze hebben goed gesupport. Goed support, gezorgd voor het drinken en nou ja, echt. Mentaal? Ja, mentaal ook. Mentaal, Ja. dat is ook zeker heel erg Super. belangrijk, dus daarom. Jullie hebben gefietst voor het goede doel, neem ik aan. Dus wat vinden jullie belangrijk aan de doelen van, die we dit jaar hebben? Kika en Wensambulance. Nou ja, als je kijkt naar Kika, dan is eigenlijk hoef ik daar niks over te zeggen. Nee. Als je praat over kinderen met kanker, dan is iedere euro is welkom. En ik denk dat we daar in onderzoek heel veel in kunnen doen. Want ik hoop dat we uiteindelijk naar echt een kankervrij maatschappelijk veld gaan. Eigenlijk niet alleen voor kinderen, maar eigenlijk ook voor volwassenen. Voor iedereen. Ja. Maar Kika is natuurlijk wel super belangrijk. En de Wensambulance, volgens mij is dat super belangrijk dat we mensen kunnen helpen, dat we mensen een laatste wens kunnen laten vervullen, maar ook gewoon het vervoer. Dus al het werk wat de Wensambulance doet is gewoon heel belangrijk. Dat is absoluut heel erg belangrijk. En ook gewoon iets heel moois om mensen nog, misschien net even dat laatste dingetje te kunnen gunnen wat ze nog wilden in hun leven. Want het is al triest genoeg vaak wat ze meemaken natuurlijk. Zeker. Ik zei het al, jullie hebben daar keihard voor gefietst. En dat fietsen dat heeft niet alleen een hele hoop zweet, maar ook een hele hoop geld opgeleverd. Ja. Jullie staan hier met een cheque in de handen. Ik denk dat het tijd is om te onthullen wat jullie bij elkaar getrapt hebben. Ja, we hebben inderdaad binnen de leden van Lokaal Peel en Maas hebben we opgeroepen doneren. Hè. Ze wisten dat wij hier gingen fietsen. We hebben ook tijdens het fietsen zijn er nog gewoon mensen geweest die nog geld hebben gestopt. Ja. En uiteindelijk leidt dat tot een bedrag namens Lokaal Peel en Maas van €600. €600, kijk, dat is een applausje waard. En jullie kunnen geven voor beide goede doelen. En ik wil ook nog wel even, want volgens mij hebben we het allemaal over de goede doelen, maar ik vind ook de Omroep Peel en Maas, super wat jullie doen. Het is ook een hele intensieve 5 dagen geweest voor jullie, denk ik. Zeker. En ik vind dat ook heel super. Dus ik wil ook een woord van dank aan jullie richten. Dus aan iedereen die heeft bijgedragen om dit mogelijk te maken. En deze cheque is voor jullie, voor de goede doelen. Dankjewel. En dankjewel voor jullie bijdrage. Ik weet zeker dat dat op de juiste plek terecht gaat komen. Absoluut. Te gek.